Hallo fans, op dit moment in jullie leven jullie maar één keuze: kijken naar Mook op tv. Echt waar. Mokum TV. Mokum TV. Ik ben Pie Veris. Ik heb onder andere geschreven Geen Mijmer Amsterdam. En ik zou u bijzonder aan willen raden om vooral naar Mokum TV te kijken. Het is echt een Mokums en Amsterdams programma. Wat zien we nu eigenlijk? De verhouding tussen scholen en coffeeshops. En u weet dat het kabinet ernst maakt met de aanpak van coffeeshops in de buurt van scholen. En hier zien we iets wat heel duidelijk maakt, zoals het niet zou moeten. Ja, dus dat is het punt van parkeeroverlast, dat is irritant. En dan nog verdere nadelen. Ja, goed, achter het heuveltje wat hier aan de overkant zit, dat er wat stuiten worden gevonden, slipjes en dat soort toestanden. Dus dat, Maar waarom staat de gemeente toe om nog hier te zitten, terwijl je zegt, nou, dat is evident echt in de buurt van de school, de bezwaren van omwonenden? De bezwaarschrift hier, dat haalt weinig uit. Ik ben redelijk geschoold, ik ben oud-notaris, dus ik had een prachtig bezwaarschrift ingediend. Ik had veel overlast, omdat ze alle rommel in mijn tuin gooien. Die zit daar achter die muur, met foto's en alles, maar ik woon zogenaamd te verder vanaf. Ja. Balkenende komt met een nieuw plan. Hij roept ouders en leerkrachten op om via internet coffeeshops aan te melden die dicht bij scholen staan. De dialoog met de burger, zoals beloofd in het nieuwe regeerakkoord. Maar met die boodschap blijkt de kiezer moeilijk bereikbaar. Now brought to you by Amsterdam Television and Mokum TV in the Netherlands. The history of local television in Amsterdam. Hey, mee naar Mokum, bij dag en bij nacht. Hey, mee naar Mokum.
waar jij op me wacht. Ik mis al die dingen, zo oud en vertrouwd. Heimwee naar Molken, is ook heimwee naar jou. Is ons geluk verdwenen als sneeuw voor de zon? Geluk van jou en mij, de zorgen zijn nu opnieuw voor ons verschenen als sneeuw voor de zon. Ging ons geluk voorbij, waarom? Waarom moest alles toch zo lopen? Waarom, waarom moest alles toch zo zijn? Het noodlot is opnieuw bij ons binnengeslopen. Al ik alles louter zonneschijn. Als sneeuw voor de zon is ons geluk verdwenen als sneeuw voor de zon. Het geluk van jou en mij, de zorgen zijn nu opnieuw voor ons verschenen als sneeuw voor de zon. Ging ons geluk voorbij, waarom, waarom kwam na zoveel jaren? Waarom, waarom, van pech en tegenslag? Juist toen de lucht voor ons ging op te klaren, werd het donker midden op de dag. Als sneeuw voor de zon, ging ons geluk voorbij. Balkenende komt met een nieuw plan. Hij roept ouders en leerkrachten op om via internet coffeeshops aan te melden die dicht bij scholen staan. De dialoog met de burger, zoals beloofd in het nieuwe regeerakkoord. Maar met die boodschap blijkt de kiezer moeilijk bereikbaar. Ik koffie speciaal voor.
die twee keer bezwaar gemaakt heeft tegen de vergunning, twee keer afgewezen. Ja. En ik woon hier in de omgeving al vanaf 74. Ja. En hoe lang is die koffieshop hier dan? Nou, dat is ook alweer een groot aantal jaren. Maar ik weet zelfs niet wat aan de voorgangers waren. Ja. Ja? Het was eerst een vegetarisch restaurant, dat is wel iets anders. Hè? Ja, dat is een mooie lokaal. Ja, maar u zou graag zien dat het gewoon dicht ging. Ja. Ja. En nou, de buurtbans, wat waren jullie alles? Koffieshop, school enzovoort? Nou, veel verkeer, hè? Nee. Ik hoor het van mensen hier, hè, van buurtbewoners. Dat varieert van auto's die hier verkeerd geparkeerd staan. Dus dat is gewoon een praktisch probleem. Dat heeft de deelraad gedaan. Die heeft twee parkeerplaatsen voor de deur van de koffie. Dat scheelt. Reserveren, witte kruis erop. Ja. Overlast voorbij, afgelopen. Ja, twee al. Ja. Nou, je zit in ieder geval direct aan school. Ja. Dus dat zie je niet heel erg duidelijk. Ja. Dat is wel irritant, dat je betaalt voor je nog niet toch wel graag had kunnen parkeren. Ja, dus dat is het punt van parkeeroverlast, dat is irritant. En dan nog verdere nadelen? Ja, goed, achter het heuveltje wat hier aan de overkant zit, dat er wat spuiten worden gevonden, slipjes en dat soort toestanden. Dus dat, Maar waarom staat de gemeente toe om nog hier te zitten, terwijl je zegt, nou, dat is evident dicht in de buurt van een school, de bezwaren van omwonenden? De bezwaarschrift hier, dat haalt weinig uit. Ik ben redelijk geschoold, ik ben oud-notaris, dus ik had een prachtig bezwaarschrift ingediend. Ik had veel overlast, omdat ze alle rommel in mijn tuin gooien. Die zit daar achter die muur, met foto's en alles. Maar ik woon zogenaamd te verder vanaf. Ja. Je bent geen direct belanghebbende. Nee, zo wordt het dan gezegd. Maar hemelsbreed is het 65 meter. Mijn moeder van deze school. En wij wonen hier al vrij lang in deze straat. En vorig jaar zijn er 50 bezwaarschriften ingediend. En toen volgde er een hoorzitting waarop onze burgemeester zei dat als er geen coffeeshops al meer in de buurt van een basisschool zouden mogen staan, dan hielden ze geen plek meer. Ik heb niets tegen de eigenaren, maar dit is een mooie straat. Ja, op zich vind ik het ook op zich niet raar dat de coffeeshops zijn. Ik vind het alleen heel apart dat die hier aan het schoolplein zit. Ja, maar goed, dus het is helder wat u zegt. Buurt niet gelukkig, de nodige probleem. Dingen als de criminaliteit, maak je daar nog iets van? Of wat dat mee? Nou ja, er zijn wel wat nieuwere hier ook bij de koffieshop natuurlijk in de buurt. Maar ja, dat is natuurlijk ook in de hele stad wel zo. Dus ik geloof dat ik ook meteen aan aanleiding toe te wijzen. Maar prostitutie heb ik nog nooit gemerkt. Ik weet wel dat er bewoners zijn, maar we wonen hier om de hoek. Dus we hebben hier geen rechtstreeks zicht op die wel eens wat meemaken. Maar ja, goed, dat is ook wel een algemeen verschijnsel natuurlijk. Wat me met destijds opviel in Amsterdam, toen in de gemeenteraad zat, toen had je op een gegeven moment sneltram. En vanwege voorziening merk je ineens dat er in bepaalde delen van Amsterdam meer gestolen werd, meer rottigheid was. Dus dat er verder met de snelheid konden komen, snel weg konden gaan, om het iets te noemen. En je weet ook in de omgeving van Koksel heb je vaak ook gewoon vervelende dingen. Maar goed, dus ik snap wel, dat heeft te maken met bewijslast. Dat is ook vaak. Nou, dat is heel moeilijk inderdaad. Maar goed, ik zou er niet om terug als die weg zou gaan. Nee, die boodschap is wel. Hoe lang woont u al in deze omgeving? Twee jaar. Zo lang. De vroegere eigenaar was veel moeilijker. Nee, we zijn hier komen wonen toen hij er al zat. Ja, we zijn hier bewoners, dus we merken genoeg dat hier een hoop bezoekers komen. Maar wat hoorde je? Een spuiten in een zandbak? Dat is de buurvrouw geweest die dat heeft mogen meemaken. Nee. Nee, maar inmiddels aan de overkant van de straat. Want ik heb nog meegemaakt dat het hoofd van de school mij kwam roepen. Hij zegt, dan moet u eens komen kijken. En toen lagen er allemaal spuiten in de zandbak. U bent goed op de hoogte. Er wordt toch niet gespoten in een koffieshop? Of? Nee, dat lijkt me ook niet. Maar goed, je weet niet wat het aantrekt natuurlijk.
Je bent en blijft mijn vaders land. Een felvistiekum teringland. Ik hou van jou, mijn knollenland. Ik hou van jou, mijn knollenland. O Nederland, o Nederland, mijn klein koud, koud, koud Nederland. O grote land, o grote land, jij lullen rat en stiekemand. Ik hou van jou en blijf je trouw, mijn Nederland, mijn Nederland. Ik hou van jou en blijf je trouw, mijn Nederland. Kijk, en dat is, dat doet de, daar let deze man wel op. Ik heb één vraag. En mijn vraag aan u zou ook even zijn, van wat heeft de school zelf hiervan dan gezegd? De directie en de leerkrachten, wat zeggen zij erover? Er zijn bezwaarschriften ingediend. Ik denk dat veel mensen zich niet gehoord voelen en niet serieus genomen worden met een burgemeester die deze uitspraak heeft gedaan tijdens een voorzitting. Ik ben hier in deze plaats natuurlijk om campagne te voeren, CDA's hier te zien en de kandidaten een steuntje te geven. Maar ik ben ook hier om te kijken van wat zien we nu eigenlijk? De verhouding tussen scholen en coffeeshops. En u weet dat het kabinet ernst maakt met aanpak van coffeeshops in de buurt van scholen. Nou, en hier zien we iets wat heel duidelijk maakt, zoals het niet zou moeten. Of iemand dat 12 of 13 is, dat ja, is natuurlijk niet zo voorstellen gedaan. Wij ervaren dezelfde overlast. Ja. En dat zijn heel veel mensen die hier kinderen op school hebben. Ze hebben het erg druk, maar je moet het zelf kunnen zien. Ik vind de coffeeshop wel heel goed iets om te voorkomen dat het allemaal in de illegaliteit induikt. Alleen je kunt wel kijken van wat zijn de beste locaties daarvoor. En dan denk ik dat deze locatie niet op de nummer 1 zal staan als de meest geschikte locatie. Is een beetje zwak. Vindt u dat deze coffeeshop zo moet verdwijnen? Vind ik wel. Want als je zegt van er is een grens van 500 meter, dat de norm die gehanteerd moet worden. Binnen grens 500 meter geen koffieshop in de buurt van de school. Nou, dan heeft dat gevolg voor deze koffieshop. Deze man wil wel meewerken om als hij maar een andere plek lokaal krijgt. Ja, zou de gemeente ook iets aan moeten doen? Ja, maar ik heb het met onze burgemeester erop gehad. Het is een goede vriendin van me. Ja. Daar heb ik het echt mee over gehad. Ja. En zij wilde alles aan doen om hem op een andere plek te krijgen. Ja. Dat is heel wat anders. De burgemeester denkt dat een frietent dezelfde overlast geeft. Nee, dat is niet waar. Dat zegt u al. U kent de burgemeester, dat vertelde u net. Ik ken het heel goed. Deze burgemeester wil echt meewerken om hem op een andere plaats te krijgen. Hier bij de school. Even een gesprek. Men heeft in het verleden, dat geldt nu niet, in het verleden van ook gewoon spuiten gevonden in de zandbak voor de kinderen. Wat je ook ziet, dat is dat bepaalde leeftijd geen gebruik mag maken van de coffeeshops. Men gaan anderen kopen en dan wordt het hier weer verdeeld. Al dat soort dingen. Ja. Heb je als kinderen naar binnen zien gaan? Nee, persoonlijk niet. Wat gaat u dan zeggen tegen de coffeeshophouder? Ik zou zeggen dat de trip van zijn situatie, maar dat op basis van datgene wat dit kabinet vindt, dat hij naar een andere locatie zou moeten. Ik ga wel kijken nemen. Ik ga je een goede dag zeggen, dat hoort ook zo. Zullen we jongens? Hij is even een handje geven. Ja, ik vind het een handje. Jij bent degene die de hier? Onder andere. Onder andere, en jij? Ja, ik ook. Ja, en nu? Dag. Komt je binnen voor mij? Nou, René, we zijn hier om even te praten over de verhouding tussen school en coffeeshop. Ik heb even wat buurtbewoners gesproken die overigens wel zeggen van de mensen die hier zitten, die werken wel mee. Alleen wij maken ons zorgen over alles wat er gebeurt en zijn tegen de situatie dat een coffeeshop zo dicht bij een school zit. En dat is natuurlijk de vraag, hoe kijk je er zelf tegenaan? Persoonlijk begrijp ik het. Ja. Alleen ik vind het tussen een basisschool en een middelbare school. Persoonlijk vind ik de basisschool hebben de kinderen denk ik niet door. Ja. Maar goed. Maar ik begrijp ook wat ouders ook weer zeggen. Ja, het verschil tussen groep 8 van de basisschool en de eerste klas van de middelbare school is toch een beetje gradueel onderscheid. Ja, en kinderen van nu zijn andere kinderen van vroeger.
Goed, u heeft van baat feit denken met de andere locatie. Goed, in het kabinet praten we erover, dat begrijpt u ook. Net klein hoe wij het kunnen bestaan. Nee, maar als hier in een frietent zou zitten, dan gaan ze ook niet overmatig friet eten, denk ik. En ik denk ook, als hier een bar of een kroeg had gezeten, ik denk dat de opvoeding ligt ook bij de omgeving, bij de ouders. En dat is een heel groot probleem. Maar het probleem van hier is, die zit midden in de stad, is vaak een stadsgerelateerd probleem. Ja. En dat wordt nu toegespitst eigenlijk op dit stukje. Ja. En bijvoorbeeld parkeeroverlast of andere overlast, wat hier ook vlakbij de school is. Dat hoor ik ook inderdaad. Ja, maar dat is een stadsgerelateerd probleem. Maar in principe is er een goede samenwerking tussen de basisschool en de buurt. En het is heel transparant, iedereen mag altijd komen. Ja. En dat is altijd wel duidelijk. Ja, maar ik denk dat het beleid wel zo zal gaan worden dat de zaak wel wordt aangescherpt. Ja, dat is ook zo. We wachten dat in. En dan moeten we maar kijken of we oplossing kunnen vinden. Maar het is ontzettend goed om u even gesproken te hebben. Ja. En wij gaan weer verder, want het is druk met campagne voeren. En we storen ook een beetje in uw bedrijfsvoering. Nee. Ja, dat kan ik me voorstellen. Goed, ik neem afscheid. We gaan nu wel een gang voor het kijken. Oké. Okay. Ik kom zeker naar binnen. Nee, ik ga weer door. Nou, tot ziens. Dan gaan we verder. Stem CDA, ja, fijne dag. Meneer Balken. Gaat het goed met de foto? Gaat goed. Ja, nee. Gaat u met uw baan? Meneer Balken. Heel één korte vraag. Dat is een beetje om mijn ego goed te doen. Waarom krabbelt u mij nooit op Hives? Dat scheelt bijna tijd uit. Oké, maar u bent het wel zelf, hè? Ik lees... ik ben het zelf. Ja. En ik lees alles. Oké, dan stuur ik u morgen een berichtje. Je naam is? Je naam is? CM. CM. Nee, dat gaat en dan Stroom. Geloof toch niet? Ja, nee, dan kan ik iets voorstellen. Je moet een naam kiezen. Ik krabbel u binnenkort. Okay. Krabbelt u dan terug? Dan krabbel ik terug. Oké, gaat het lopen. We weten wat er aan gaat. Ja, natuurlijk. Oké. Oké, dag. Now, brought to you by Amsterdam Television and Mocum TV in the Netherlands. The history of local television in Amsterdam. Hij mee naar Mocum, bij dag en bij nacht. Hij mee naar Mocum, waar jij op me wacht. Ik mis al die dingen. Zo oud en vertrouwd. Heimwee naar Mokum is ook heimwee naar jou. Het is voor een belangrijk deel te danken aan het stadsdeel dat zonder aflatende energie voortdurend doorgegaan is om ervoor te zorgen dat dit allemaal gerealiseerd kon worden. En daarvoor vraag ik u nu, voordat ik verder ga, eerst een applaus. Dames en heren, voor het eerst sinds 120 jaar kunnen wij als Amsterdammers hier weer terecht.
ik hoop hier dan ook heel vaak te komen. Dames en heren, het park is open!